Juste joen wie er een informatiegeerkomsten in Café de Bozemer Mietten. Er kwamen 50 evacuees op haar. Zij waren bijpraat en konden haar vragen stellen. We hebben kunnen constateren dat het asbest zich niet verder heeft verspreid als binnen de roze lijn. Ja. Nou, ik heb even een vraag, heel simpel. Wij hebben een kat. Die kat loopt buiten. Maar als die kat binnenkomt, neemt hij dan weer asbestdeeltjes mee? Wij gaan morgen even kijken in uw woning. En dan gaan we ook even kijken waar de kat loopt. En dan moeten we morgen even kijken hoe we daar verder mee omgaan. Maar wat voor de meesten het belangrijkste wie, is het antwoord op de vraag: wanneer kunnen we weer naar huis? Dat antwoord kwam van de morgen. De gemeente had alle bewoners bellen met het watskip dat ze joert in de ring van de dag weer naar huis maaien. Dus een aantal mensen mochten vandaag alweer naar huis, vanochtend al. En ik denk dat de rest van de mensen eind van de dag weer naar huis kan. Dat ziet er wel zo uit. Op 2 huizen na. Op 2 huizen na, ja klopt. Waar de brandhaard was en de buurman, daar zijn nog nader onderzoeken bezig en die moeten we even afwachten. En dat kan duren tot maandag, dinsdag. Pas als het paard naar de vaardoorskien is, maaien de mensen echt weer naar huis. In die communicatie gaat een keer wat mis. Mevrouw, dat mag niet, mevrouw. Kan ik even wat vragen? Dat mag niet. We hebben bericht gehad dat we naar huis konden komen. Ja, maar u moet even wachten, meneer. Nee, ik ken er net in. En ze hier zijn voor wol. Dus, nou ja, we moeten maar even weer omdenken. Ja, ze zijn ook bij ons aan het vaaien. Dat zal de reden wel wezen, denk ik. Want ze hier in het zijn van de gemeente, er lijkt nog wel asbest, maar dat komen ze nog wel opruimen. Nou ja, dat ben ze dus nou mee doen. Na iets meer dan 24 uur kunnen de meeste Bozemers dan weer naar haar eigen huis. Ben je blij? Ja, heel blij. Niks is beter dan je eigen huis. Maar ze moeten nog wel even voorzichtig wezen, want de tuin binnen nog verbeend terrein. Je hebt bijen, die willen misschien wel lekker boetenwartsie. Wat moeten die dan? Ja, die moeten maar even zich aanpassen en gewoon op de straat spelen. Ze mogen van mij wel naar buiten toe. Maar ze moeten zich maar even aanpassen aan de situatie. En die mannen met dat witte pak vind ik ook wel heel gek. Die worden de dorpsbewoners weer bijpraat, dan is de geerkomst in de tjerken van Bozem.